Hebben jullie zin in een dierenquiz? Nee. Hallo serpentjes, ik ben Rick van Serpent Gameplay en welkom bij een nieuwe aflevering van de Old School Flash Games. Ik was net op mijn lievelingssite, Pornhub, spelen.nl en daar zag ik staan, de dierenquiz. En ik dacht, de dierenquiz en ik zijn voor elkaar gemaakt. Dat is natuurlijk niet waar. De dierenquiz is gemaakt voor domme kutkinderen die een dierenquiz willen doen. Laten wij beginnen. Ik heb net al een paar levels gedaan en geloof mij, dit is de shit. Als in, dit is shit. Je ziet een plaatje van een dier. En dan moet je hieronder deze letters op de juiste volgorde invoeren, zodat je de naam van het dier in de balk zet. Dus bijvoorbeeld, dit is een egid, om een of andere reden. Oh, dat is niet goed. Maar dan moet je zien. Hier komt de magie van de dierenquiz. Knipper niet, want het gaat heel snel. Fantastisch! Gewoon het commentaar is grappiger dan de rest van de kakgame. En weet je wat nog kutter is? Na iedere vraag, letterlijk iedere vraag, krijg je 15 seconden reclame. Dit is het meest commerciële kutquiz die ik ooit heb gezien. Oké, dit is een kikker. Ik weet het, ik heb 6 VWO biologie met succes afgerond. Briljant. Oh, Rick, heb seks met mij. Is waarschijnlijk de derde optie. Vlieg. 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 Oké, komt ie weer hoor. Doe zo voort. Die heb ik nog niet gehad. Dit is ook gewoon de reden waarom je dit speelt. Gewoon commentaar van de game zelf. Je bent geweldig. Kijk, dit is ook gewoon goed om mezelf vertrouwen. Oh, dat is een eland. Deze zat ik net meteen al vast. Ik had namelijk 7 levels gedaan of zo. What the fuck is dit? Ik had een joker gekocht. Dat staat hier beneden. Het staat bij mij ook niet volledig in beeld. Voordat jullie denken, heb je dat verkeerd gedaan? Dan krijg je de U. Het is echt, voor mij is het een Karu. Een Kura. What the fuck is een Kura? Ik heb het gegoogeld. Ik vond niks. Dit is een boa. Het staat er zelfs zo. Doe zo voort. Ha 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 ha. Wat een kutleven heb ik toch. Level 7. Een riemen. Een mieren. Briljant. Hoe lang gaat dit door? Ik denk dat de game gewoon geen einde heeft. Ik denk dat je er zelf gewoon een einde aan moet maken. Aal. Het zou leuk zijn als zij de genie streepje aal. Geniaal. Het is een apart. Wow. Met de letters van paard kun je apart spellen. Maar dan met een D. Wat? Apart. Oh, paardje. Paard. Perfect. Oké, ja, eigenlijk is het plezier van het spel er wel weer af. En nog een reclamefilmpje van Double Point. Wat doet Double Point eigenlijk? Nu we toch bezig zijn. En meteen eventjes goed onderzoek doen. Is het met dubbel B? Nee, het is gewoon met 1 B. Double Point. Van ons mag u meer verwachten. What the fuck is dit dan? What the fuck verkopen jullie? Allemaal gore headsets. Gans! Gans! Oh, dat zijn nu ans. Gas. Gassen. Ik moet toch even een beetje mijn leven overdenken. Gans. Zo. Doe zo voort. De lieve reacties zijn op. Kak! Oké, dit is een kassel. Een slak. Slakkie. Briljant! Ik heb echt het gevoel alsof ik gewoon slimmer ben dan 99,9% van de wereldbevolking. Want het spel blijft, maar dat is ook het kutte, aan kinderen hebben. Ouders doen tegen hun kinderen altijd van, oh je bent de beste en oh wat goed van je. Maar je kinderen zijn helemaal niet de beste. Voor mij zijn er in de wereld duizenden vaders met een mok waarop staat beste vader. Dat werkt niet, je houdt jezelf voor de gek! Er is maar één beste vader. Er zou maar één beste vader mok moeten bestaan. Misschien 2. Voor als de beste vader mok kapot gaat. Als de beste vader doodgaat, heb je weer een andere beste vader. Je snapt mijn punt misschien. Vuile rat. Je bent geweldig. Nu ga ik de volgende keer het spel uitschelden. Terwijl ik een goed antwoord invul. Wow, het wordt moeilijker. Een paksja. Een scha. Oh, ik weet even niet meer hoe de Nederlandse spelling werkt. Interessant, interessant. Hé, hey, spel! Je bent kut! Super! Ah, reclametje! Weer Double Point! Huh, wat is dat? Er stond een heel grote speaker in beeld trouwens. Ik dacht gewoon, wat is dat? Wat is dat voor een plaatje? Oh, dat zou een leuke reclame zijn. Als je hier dan de woorden speaker in moet vullen. En dan staat er in één keer, briljant! Koop onze troep. Dit is een fraai? Oh, een raaf. Oh, raaf. Fraap. Doe zo voort, level 17.
Dit is een sa of een haas. Een van de twee. Of een haasa of een saha. Of een... Ja, het zijn eigenlijk alle mogelijke combinaties. Level 18. Wauw, level 18. Dit is uitdagend. Dit is een SO. Een schriftelijke overhoring. Dit is een OS. Wat is een OS? Ik wil dood. Oké dan, level 19. Let's do this. Hamster. Hamsterino. Hamster. Ze lijken helemaal niet op een ster. En ze smaken helemaal niet naar ham. Kut hamsters. Dat is het. Ik heb een mysterie opgelost. Hamsters smaken helemaal niet naar ham. Oh, hier zit ook één zo'n... Ja, dit gaat goed. Hier zit één i met zo'n gek dingetje erop. Penguin. Super. Oké dan. Relax. Level 21. Dit is kamel. Ja, weet je waarom een kameel heet? Eerst had je dus het sigarettenmerk Camel. En toen opeens had ze maar zo voor de grap zo'n paard opgezet met bulten. Omdat je zo ziek kan worden van sigaretten. En toen opeens bleken die paarden echt te bestaan. Dachten ze, nou, noemen we die Camel. Dat is niet hoe het ging. Oké dan! Wow, een haai! Je bent geweldig! I know. Ja, ik hoor het zo vaak de laatste tijd. Ik ben het zelf ook maar gaan geloven. Iemand van mijn kijkers, vaak als ik dit soort oproepen doe, luisteren mensen naar. Als je echt even geen leven hebt, ga even door tot level 100. Laat me even weten of je al dood wil. Via Twitter misschien. Volg me op Twitter, abonneer, like deze video. Wolf, cool, man. Mand. En zes, hoeveel levels zijn er? Vos. Oh, wat goed. Oh, zou ik een let's play doen van dit spel? Ik ga zo 10 afleveringen door, hoor. Is het een ree? Ho. Dank je. Dank je. Ja, ik heb een woordenschat van 12. Dus een welle. Zullen we hier leeuw van maken? Toch? Dus toch? Hoppakee. Briljant. Nou. Ja, ik denk dat na deze video kan ik... Dit is geen zwijn. Kom op zeg, je bent zelf een goor zwijn. Ongelooflijk. Ja, yeah, I know. Level 28. Wat doe ik met mijn tijd? Ha, kut. Kattenkut. Kutte kat. Ah, kat en kut. Scheel me één letter. Bed en bad ook. Drumstick. Rund. Ah, een rund. Ik dacht dat een rund een mannetjeskoe was. Ik snap er ook niks meer van. Dat is een stier. Nou ja, Rick, hij back. Rick veel. Ik doe ook maar wat. Dat is toch gewoon een koe? Wat is een rund dan? Je hebt ook runder gehakt. Dat is ook weer koe. Ik ben heel met besef van... Zie je? Een rund en een koe is... Wat, toch weer wel. Ik snap het niet. Oh, wat erg. Een os is een gecastreerde stier. Het vrouwelijke dier wordt een koe genoemd. Oh, een rund is gewoon mannetje en vrouwtje dan samen. Giraf. Ik dacht dat je giraf anders schreef. Ik dacht dat je giraf schreef als met dubbel F en dan een E. Giraffe? Toch? Ik raak helemaal in de war. Ik schreef heel mijn leven, heb ik giraf zo geschreven hoor. Precies. Kijker. Zo schrijf je giraf. Het is toch niet giraf? Zo schrijf... What the fuck? De spelling in het spel waar het hele doel spelling is, klopt niet eens. Dat vind ik wel fijn, weet je. Voor hetzelfde geld bleek dat ik mijn hele leven al ongelijk had. De comments van alles vol met Rick, wat ben jij dom? Nu heb ik iets gezegd over rund en dat ik niet wist dat het een mannetje en een vrouwtje koe in één is. Gaan mensen zeggen je bent dom. Terwijl ik wist, ik had wel een spellingsfout gevonden in dit kutspel. Dus het trekt elkaar weer een beetje recht. Oh, dit is een bij. Aan bij. Oh! Doe zo voort. Met die goede grappen, Rick. Abonneer. Een Sumi. Een Miaus. Waarom doe je dit nog? Weet je, de vraag is meer kijker. Waarom kijk je nog? Je kan wel mij de schuld geven, maar jij kijkt hiernaar. Dus, het is een poedel. Ik ben ook benieuwd of de moeilijkheidsgraad nog dusdanig hoog wordt dat ik er gewoon niet meer uitkom. Want je kan dus op Facebook delen van... Hey, Facebook vrienden. Ik zit vast. Help me. Dat kan ik even doen. Dat kan ik op Twitter gooien nu. En dan kunnen jullie zo naar Twitter toe en dan kunnen jullie me helpen. Oké, wacht. We gaan het doen. Ik weet niet wat het volgende is. Een ezel. Het staat er zelfs al. Wauw, ik ben een debiel. Drukken we hierop? Ik ga het delen op mijn Facebook. Fuck it. Ik ga dit gewoon in mijn tijdlijn gooien. Ah, kut. Jullie zien het niet. Zet iets op je tijdlijn hierover. Ah, kut. Ah, kut. Deze is moeilijk, man. Link delen. Woo! Oh, dit is ook echt... Ik geef echt geen neuk om Facebook. Wat op Facebook gebeurt, blijft op Facebook. I don't give a fuck. Dus het is beter zo. Oké, nog een reclametje. Oh, wat mooi. Kruisje. Oh, dan ga ik gewoon meteen verder. Dat wist ik niet.
Oh, wat erg. Dan kunnen we even speedrunnen. Doe zo voort. Oh, I know. Ik ben een sexy beest. Beetje net als die stier. Een arend. Een valk. Is het arend? Adelaar. Ja, dat was beter. Adelaar. Ik wist niet dat je die ads weg kon klikken, joh. Kut reclames. Kut geweldig. Je hoofd is geweldig. Oh. Dit is een konijn. Denk ik. Misschien. Zou zomaar een konijn kunnen zijn. Je bent nog steeds helemaal geweldig. Oh, je ziet trouwens het spel heel raar nu momenteel. Zo. Dit is een ooievaar. Ik bewijs ook in deze video dat ik weet hoe spelling werkt. Cool. Dat is best cool hoor. Lel Twerfertag. Rob? Bor? Is het Rob? Hé, hey, Rob. Ja, het zegt me heel vaag wat dat een Rob is. Een otter. Oh, dit is echt kut. Dit is echt een kutspel. Wie heeft dit verzonnen? Ik heb dit spel gemaakt en daarom maak ik deze video ook. Zodat meer mensen gaan spelen, dan krijg ik meer geld. Dat is de reden van mij achter alles. Dit is een kraai. Geen hond die ernaar kraait. Hoe kunnen honden naar dingen kraaien? Wat? Dat is geen goed spreekwoord, Rick. Een kreeft. Dit is een zeekreeft, dat zie je meteen. Ik ben best wel kreeftexpert. Zoetwaterkreeftje, een zeekreeftje. Hop, wat, boom. Het leuke is, wij hebben dus de zoetwaterkreeft en een normale kreeft. De normale kreeft dan dus de zeekreeft. En in het Engels is de zeekreeft een lobster. En de zoetwaterkreeft noemen ze een crawfish. Weet je dat ook weer? Misschien is het niet eens waar. Hey, zit een muziekje op? Oh nee! Ik ga niet naar die kutsite. Press play en start shopping. Dan word je dus gewoon in de site gelinkt. Helemaal geen cool filmpje. Ik ben er gewoon ingeluist. Met je hoofd. Oké, dan. Wat hebben we hier? Een gecko. Ja, het begint wel iets uitdagend te worden. Weet je, konijn en gecko, dat is een verschil. Os. 49. Een duif. Dus toch. Oh nee, ik drink hem. Duif. Jawel, je bent heel geweldig hier. Dank u wel. Een zwabber. Een zwaber. Dit is een wasdier. Wasbier? Oh, wasbeer. Wasdier. Rick, wat is een wasdier? I don't know, kijker. Je moet weten, ik heb weer otter. Kijk, het is mooi. We komen al bij terugkerende dingen. Waarschijnlijk heb ik de helft van de dieren al dubbel gehad. Maar ik wil dus net zeggen. Ik ben al sinds 6 uur vanmorgen wakker. En ik heb 3 uur lang in een gymzaal gezeten. Aan mijn slappe pik te trekken. Want ik had een tentamen organisch chemie. Heb ik waarschijnlijk gehaald. En nu wil ik dood eigenlijk. Ik ben niet echt dood. Dood willen is niet handig. Alsjeblieft, blijf leven. Het is wel cool. Ik leef nu al meer dan 20 jaar. En ik vind het wel nice eigenlijk. Ja, dat dierenspel is dan wel echt een nieuw dieptepunt. Maar behalve dat. Een emu? Is dat een emu? Net toen we het over emo's hadden. Hey, een emu. Pepeos. Webs. Webs. Het is een dumpert grapje. Van die vrouw die rasp verkeerd zei. Zei raps. Raps. En zei die man van zeg eens wesp. Webs. Webs. Dus. Hebben jullie al genoeg? Nee, Rick. Vul ons met dierenkennis. Oké dan. Cool. 2. Ja, mijn facecam zit boven de afteller. Dit is een kankoen. Haha, dat kun je niet zeggen. Deed toch. Oh, lol. Kalkoene. Kaboom. Ongelooflijk. Oh, mijn god, Rick. Wat ben jij sexy. Level 58. Mopshond. Kijk, dit is een soort misschien uitdaging. Mopshond. Boom. Er zit vast wel een keer voor één kijker een dier bij waarvan hij denkt, maar dat weet ik niet. En dan weet ik het wel. En dan fucking slim zijn. Ik, geloof me, ik heb niet tot level 60 van tevoren gespeeld of zo. Na level 6 geloofde ik het wel. Ik dacht, dit lukt wel. Hopelijk ga ik niet af. Het viel mee. Havik. Doe ik dit goed? Ik doe het voor mijn gevoel. Ben ik geniaal? Het spel zegt telkens dat ik super ben, dus het zal wel. Oh. Ik vraag me af hoe snel ik dit zou doen als ik niet die woorden moest invullen. Gewoon plaatje en dan boom, boom, boom. Opnoemen en dan meteen door naar de volgende. Ik ben benieuwd hoe lang ik over deem de 100 te doen. Of ik dat zou, maar dat zou lukken in 120 seconden. Misschien wel, waarschijnlijk niet. Links. Yes. En ik ben niet links, ik ben niet rechts, ik ben recht door zee. Dat is een quote van Rita Verdonk. Oké dan, Flamingo. Flamingo. Boom. Zal ik maar gewoon kappen hiermee? Zal ik je uit je lijden verlossen? Ik weet dat 10% van de mensen misschien nog kijken. Leuk dat je er nog bent. Wordt gewaardeerd. Ga maar naar youtube.com/serpentgameplay. Ik ga er voor de lol ook even heen. Het is echt fantastisch daar. Dit is echt een plek waar mensen plezier maken, joh. Ja, kijk.
abonneer. Dat wou ik even zeggen. Kijk, zie je al deze video's? Hele leuke video's. Allemaal kijken. Nou ja, kijk voor deze aflevering. Tot de volgende aflevering. Van, ja, Rick die random cut game speelt. Je moet toch wat met je leven. Dank jou voor het kijken. Tot de volgende aflevering van Old School Flash Games. Suggesties zijn welkom. Linkje van de game staat in de beschrijving. Geef een duimpje omhoog. En dan zie ik je misschien niet meer nooit. Dank jou voor het kijken. Doei!